Beste aanwezigen, welkom op onze eerste maandelijkse webinar. Fijn dat jullie een prettige zomer tijdens de congé een half uurtje tijd willen vrijmaken om eens na te denken over hoe een actief meldingsbeleid kan bijdragen tot een goed risico- en kwaliteitsbeleid. Mijn voornaam is Joris, sommigen kennen mij, anderen misschien niet. Ik heb een hele moeilijke achternaam, namelijk Henroté. Dat wordt geschreven als Henrotai met een upsilon vanachter. Voor zo'n naam, ja, daar kies je niet voor. Op het einde komen mijn contactgegevens wel even in beeld. Gelukkig werk ik voor een bedrijf met een simpele naam, genaamd Infoland. Ik werk daar ondertussen al dik 2,5 jaar. Fantastisch bedrijf. En ik ben er aan de slag als adviseur. En in die 2,5 jaar heb ik ontzettend veel gelezen over kwaliteits- en veiligheidscultuur, over risicomanagement en change management. En ik kom eigenlijk bijna dagelijks bij prospecten en klanten. Tegenwoordig is dat meer en meer online natuurlijk, hè. Maar die klanten geven mij eigenlijk fijne inzichten over hoe ze te werk gaan op het gebied van administratie, kwaliteit, veiligheid en risico's. Tijdens deze sessie gaan we wat dieper in op één specifiek aspect van onze software, namelijk de module melden en analyseren. Eerst zou ik kort iets willen vertellen over Infoland, in het algemeen en onze visie. En nadien leg ik dan uit waarom het zo belangrijk is om een goede meldcultuur te hebben. En daarna laat ik zien hoe dat er dan uitziet in de praktijk aan de hand van een live demo. Van onze software, hè. En dan om tot slot nog kort iets te vertellen over risicomanagement. Het hele webinar zal ongeveer een half uurtje duren, waardoor dat we zo net na 12 uur klaar zijn en op tijd onze boterhammetjes kunnen eten en koffie kunnen drinken. Tijdens de sessie kunnen jullie vragen stellen in de chatbox. Zelf krijg ik deze vragen niet te zien. Collega Olivier Dupré, die ook van thuis uit werkt, zal jullie vragen met veel liefde en plezier beantwoorden. Zelf worden jullie gemute, dus het wordt van mijn kant eigenlijk een monoloog, zeg maar. Maar nogmaals dank om even tijd vrij te maken. Laten we eens kijken naar de eerste slide, hè. U ziet zichzelf misschien daar al wel eens zitten met de handen in de nek. En misschien heeft u ook wel eens het gevoel dat het allemaal een beetje veel wordt. En ik denk wel dat we het er allemaal over eens kunnen zijn dat we eigenlijk in een snel veranderende en veel eisende wereld leven. Zeker nu, hè. En wat vandaag goed is, is morgen misschien niet meer goed. En ook voor werknemers is het meer en meer een uitdaging om mee te zijn en om mee te gaan, om bij te blijven. En organisaties en bedrijven moeten zich eigenlijk voortdurend aanpassen aan nieuwe omstandigheden. Om succesvol te zijn, moet je als organisatie eigenlijk heel wendbaar zijn en moet je continu verbeteren en vernieuwen. En we noemen dat wel eens dynamiek, hè, een dynamische omgeving. En tegelijkertijd wil je als organisatie ook compliant zijn, wil je eigenlijk voldoen aan wetgeving en regelgeving. En dat is niet altijd simpel, dat is een behoorlijke uitdaging. Zou het eigenlijk kunnen zeggen dat je met een soort van dilemma zit of een spagaat tussen dynamiek, hè, die snelle verandering, en compliance, hè, het willen voldoen aan regelgeving en wetgeving. En bijvoorbeeld, je wilt erop kunnen vertrouwen dat bepaalde procedures en richtlijnen overal goed gevolgd worden, maar je wilt tegelijkertijd ook dat teams en werknemers snel kunnen inspelen op veranderingen. Compliance dynamiek. Je wilt zeker weten dat kwaliteit geleverd wordt, dat er veilig gewerkt wordt en dat risico's onder controle zijn. Maar je wilt ook dat elk kwaliteits- en veiligheidsprobleem of risico eigenlijk onmiddellijk gemeld wordt. Je wilt processen efficiënter en beter maken, maar je begrijpt ook dat werknemers vooral tijd willen besteden aan hun primaire taak, aan hun primaire job. Dus je zit wel eens met dilemma's, met een spagaat, zeg maar. En deze snel veranderde wereld, maar wij denken dat net daar moderne technologie, software, een goede rol kan spelen. Zodat je niet moet kiezen, bij wijze van spreken, tussen dynamiek en compliance. Software kan er bijvoorbeeld voor zorgen dat werknemers snel en makkelijk de juiste procedures en richtlijnen vinden.
Software kan ervoor zorgen dat werknemers snel en makkelijk kwaliteitsproblemen, risico's of incidenten kunnen melden. Ja, software kan er ook voor zorgen dat uiteindelijk werknemers meer controle krijgen en meer, heel belangrijk, meer tijd kunnen spenderen aan hun primaire werk. Dat is eigenlijk de reden waarom dat wij software maken. Dus goed, volgens ons dus niet per se te kiezen tussen dynamiek en compliance. En die software waarvan sprake heet IPROVA. En eigenlijk zou je kunnen zeggen dat IPROVA verbeteringen en veranderingen stimuleert en faciliteert binnen teams en organisaties. En ja, uiteindelijk, belangrijker nog, IPROVA zorgt ervoor dat werknemers hun werk optimaal en met plezier kunnen uitvoeren. Dat klinkt misschien allemaal wat fuzzy en misschien nog niet echt duidelijk. Laten we dat een beetje concreet maken. Hè. Dus IPROVA, de software, bestaat uit 4 modules. En die kan je apart of gecombineerd inzetten. Helemaal links heb je documenten en processen. Dat helpt eigenlijk je organisatie. Helpt je organisatie om informatie te structureren en gebruiksvriendelijk, op een hele aangename gebruiksvriendelijke manier te presenteren aan je werknemers. Zorg ervoor dat werknemers heel makkelijk en snel aan de juiste informatie geraken. Het is eigenlijk een heel uitgebreid document- en procesmanagement systeem. Het wordt doorgaans gebruikt voor allerlei documenten, kwaliteitshandboeken, ISO-documenten, veiligheidsdocumenten, toolboxen, contracten, handleidingen, procedures, protocollen en noem maar op. Daar gaan we vandaag niet verder op in. Melden en analyseren, dat is de tweede module. Dat zet eigenlijk de deur wagenwijd open voor het verzamelen van uiteenlopende signalen binnen uw organisatie. En dat kan een incident zijn, een klacht, een kwaliteitsprobleem, maar het kan evengoed een idee zijn. Een best practice bijvoorbeeld dat je wilt delen, een project dat je wilt opstarten. Dus het hoeft niet altijd melden in een negatieve context te zijn. En de focus vandaag ligt eigenlijk op die tweede module. De module is meten en inspecteren. Eigenlijk zou je kunnen zeggen dat is audit management. Hier maak je vragenlijsten. Dat wordt eigenlijk gebruikt voor allerhande checklists. Zoals veiligheidsrondgangen, hygiënerondes, inspectierondes, quality checks, leveranciersbeoordelingen, werknemersbevragingen, etc. Heel breed inzetbaar. En ook dikwijls uit die checklist daar volgen acties uit, de zogenaamde CAPA's, Corrective and Preventive Actions. En die kunnen ook daarin verder behandeld worden. Tot slot hebben we nog de module risicomanagement. En dat stelt eigenlijk werknemers uit alle lagen van de hiërarchie in staat om grip te krijgen op risico's. Ze kunnen bijvoorbeeld heel eenvoudig risicoanalyses uitvoeren. En het doel is uiteindelijk om risico's meer te gaan beheersen en zelfs te verkleinen. Infoland is best een groot IT-bedrijf. U ziet hier een aantal kerncijfers op uw scherm. We zijn met een 90-tal, bijna 100 zeer gemotiveerde en bekwame werknemers, durf ik zeggen, die in totaal eigenlijk een 700.000-tal eindgebruikers dagelijks voorzien van software. Wij ontwikkelen standaard software, voor de duidelijkheid. Dat is eigenlijk een kant-en-klaar pakket. En we bieden dat aan als clouddienst, als software as a service. En wij helpen eigenlijk bedrijven en organisaties uit diverse sectoren. We zijn bijvoorbeeld heel goed vertegenwoordigd in de zorgsector, waar in Vlaanderen 80% van de ziekenhuizen gebruik maakt van onze software. Maar ook andere dienstverlenende bedrijven of producerende bedrijven maken meer en meer gebruik van onze software. U kent wellicht een aantal namen hier uit de logo's die u op uw scherm ziet. Laten we misschien eens wat meer inzoomen en wat meer ter zake komen waar het effectief over gaat vandaag. Laten we eens kijken naar dat tekeningetje hier. Je ziet eigenlijk heel duidelijk dat een ongeval eigenlijk altijd begint vanuit een onveilige situatie. En datzelfde geldt eigenlijk ook voor kwaliteitsproblemen. Hè. Ook daar heb je dikwijls een keten van oorzaken die voorafgaan aan zo'n kwaliteitsissue. En dat zie je eigenlijk ook aan de cijfers. Hè.
elk, hè, aan elk fataal ongeval of onveilige handeling ja, gaan enorm veel, of ik moet het eigenlijk anders zeggen, hè, aan elk fataal ongeval gaan enorm veel onveilige handelingen aan vooraf. En ja, een goede kwaliteits- en veiligheidscultuur waarbij issues eigenlijk snel en makkelijk gemeld kunnen worden, liefst in het begin van de keten, ja, dat is eigenlijk essentieel te bedenken. En het is daarbij enorm belangrijk dat je eigenlijk informatie gaat verzamelen. He, dat je gaat checken, dat je jezelf gaat auditen, maar dat je ook in een vroeg stadium informatie gaat verzamelen over, ja, onveilige situaties, over bijna incidenten, over klachten, over risico's, ideeën, over best practices en zo verder. En met andere woorden, een goede meldcultuur waarbij werknemers makkelijk en snel kunnen melden, kan uiteindelijk fatale accidenten of zware kwaliteitsproblemen gaan verminderen. En laten we nu eens gaan kijken hoe dat er in de praktijk uitziet aan de hand van een aantal heel concrete voorbeelden. Ik ga dat doen aan de hand van een live demo via mijn browserscherm, mijn Google Chrome. Jullie zien eigenlijk hier het portaal, zeg maar, het beginscherm van Iprova, toegankelijk via een browservenster. Ja, hier kan je eigenlijk op zoek gaan naar documenten, naar meldingen. Dat is eigenlijk uw persoonlijke Google-achtige searchbar. Documenten vind je trouwens ook terug achter de knop raadplegen. Achter de knop invullen, daar zitten alle documenten, zoals ik eerder vermeldde. Daar zoomen we vandaag niet op in. Ik wil bijvoorbeeld een voorbeeldje laten zien van achter de knop invullen zitten, moet ik zeggen, zitten eigenlijk ook de invuldocumenten, bijvoorbeeld de meldformulieren. Een voorbeeld daarvan is de registratie van een arbeidsongeval. Ik open het even en je krijgt eigenlijk een meldformulier te zien. Al die velden die u hier ziet, ook de vormgeving, die zijn zelf te bepalen. Elk bedrijf is uniek en zo'n meldformulier maak je zo eenvoudig of gecompliceerd als je zelf wil. Een ander voorbeeld, dus dat is een manier om een melding tot stand te laten komen. Een andere manier is eigenlijk via het scannen van een QR-code. Ik ga even een QR-code tevoorschijn toveren op mijn scherm. En zo'n QR-code kan je bijvoorbeeld kleven op een toestel of kan je aan de poort van een werf of een project gaan kleven. Dat zou er zo kunnen uitzien. Als ik nu even het scherm van mijn iPhone deel, ga ik kunnen laten zien hoe dat precies in zijn werk gaat. Dus we hebben daarvoor een app ontwikkeld, die Iprova Assist app, die eigenlijk QR-codes kan scannen, bijvoorbeeld een toestel of een werf, in dit geval een werf of een project, en u krijgt meteen eigenlijk alle relevante documenten te zien hier. Van hieruit kan je ook perfect een melding starten, bijvoorbeeld iets wat je hebt vastgesteld, een non-conformiteit. Dat gaat u eigenlijk een meldformulier geven waarbij u bijvoorbeeld eerst een organisatieeenheid kan aanduiden. Hier kan je dan teksten in tikken en ook kan je meteen foto's toevoegen. Dus dat is een manier om een melding te gaan doen. Vanuit eigenlijk een QR-code of van op plaats delict. Ik ga even terug naar mijn beginscherm. Een andere mogelijkheid om een melding te doen is via de Iprova Catcher app. App die we hebben ontwikkeld om eigenlijk werknemers heel laagdrempelig en makkelijk een melding kunnen te laten doen. Ik open hem even. En je ziet een aantal icoontjes. Die zijn natuurlijk ook weer bedrijfseigen. Je kan eigenlijk in de software zelf meldingstypes / workflows gaan creëren. We gaan bijvoorbeeld in dit geval eens een melding doen van een bijna incident of een incident rechtsboven. En stel dat we zeggen van we gaan een bijna incident melden dat te maken heeft met veiligheid. Ook deze keuzes die u hier ziet,
die kunnen eigenlijk die kunnen volledig zelf bepaald worden. Die categorieën bedoel ik eigenlijk. Hè. Hier kan de werknemer dan tekst inspreken. In een lawaaierige omgeving zou je bijvoorbeeld ook tekst kunnen intikken, maar we proberen het gemakkelijk te maken voor de werknemer. En tenslotte kan hij ook een foto toevoegen. Heel makkelijk. En hij kan ook aanduiden van kijk, hier heeft het probleem zich voorgedaan. Een foto zegt meer dan 1000 woorden, zegt men wel eens. Hè. Nogmaals, het moet gemakkelijk en laagdrempelig zijn. Je maakt dit soort mobiele formulieren ook zo ingewikkeld en zo makkelijk als dat je zelf wil. Ik ben klaar, meerdere foto's toevoegen kan ook. En ik druk op verzenden. Als je geen connectie hebt, gaat het systeem of gaat de smartphone bufferen. Heb je wel connectie, gaat de melding onmiddellijk verzonden worden. In dit geval gebeurt dat ook zo. Hè. U wilt waarschijnlijk ook weten wat er nu gebeurt met zo'n melding. In dit geval was het een veiligheidsmelding, zeg maar. En die zou kunnen terechtkomen bij bijvoorbeeld de preventiedienst. Ik ga even terug naar mijn beginscherm. Ik ben hier ingelogd als landerinfo of infolander. En ik heb de rol van preventieadviseur aangenomen. Als ik even refresh, ga ik een taak gekregen hebben. Die taak die kan binnenkomen als taak hier, het systeem is taken gestuurd, maar kan ook perfect via e-mail binnenkomen met een rechtstreekse link naar het meldformulier. Als ik die taak ga openen, ga ik eigenlijk kunnen zien dat er een melding aan mij is toegewezen. Als preventieadviseur ga ik uiteraard die melding openen en ga ik meteen het formulier kunnen lezen. Dus dat is eigenlijk hier de tekst die ik heb ingesproken en de foto die ik zo net heb gemaakt. Het systeem helpt je eigenlijk verder om deze melding af te handelen. Bijvoorbeeld, je zou meteen de melding kunnen klassificeren. Dat is dan voor de statistieken. Je wilt waarschijnlijk dat er zoveel mogelijk gemeld wordt. Ook de minor incidenten. Als een bepaalde issue meerdere keren voorkomt, kan je daar een stukje beleid op enten ook. Of je kan acties uitzetten, extra info toevoegen en een actiepunt aanmaken. Bijvoorbeeld, er is een loshangende kabel of een defect vastgesteld. Je gaat een actiepunt aanmaken en bijvoorbeeld automatisch een werkbon genereren voor de technische dienst. Een mogelijkheid. Een actiepunt aanmaken, als je daarop klikt, krijg je weer een nieuw scherm wat je toelaat om interne of externe afdelingen of individuen te gaan selecteren die dan een taak krijgen. Dus op die manier kan je eigenlijk, ga je die workflow in en kan je eigenlijk een melding gaan afhandelen of behandelen, zeg maar. Zoals gezegd wil je eigenlijk heel veel informatie verzamelen over risico's, incidenten, quality issues en zo verder. En die komen ook allemaal direct uiteraard in een database. En als verantwoordelijke wil je graag overzicht en inzicht. En dat ga je eigenlijk kunnen terugvinden achter de knop management informatie. Dat gaat real-time dashboards genereren. Dat duurt enkele seconden, omdat hij ook de meest recente gegevens gaat ophalen vanuit de database. Taartdiagrammen, staafdiagrammen, het is allemaal trendlines, het is allemaal mogelijk. Bijvoorbeeld in het geval van arbeidsongevallen zou je daarop kunnen doorklikken. En dat gaat je eigenlijk meer informatie geven en eigenlijk een mooie opsomming van de arbeidsongevallen die gebeurd zijn. Je kan uiteraard ook kolommen toevoegen, filteren, sorteren of bijvoorbeeld hierop klikken en zeggen van kijk, ik wil enkel de hoofdletsels een keer gaan bestuderen die bijvoorbeeld nog in behandeling zijn. En van hieruit top-down kan je doorklikken tot op niveau van de melding zelf. Deze melding is niet behandeld, die moet eigenlijk nog geaccepteerd worden. Dus we zitten hier ook in een demo-omgeving. De workflow die hierin terugkomt is bijvoorbeeld deze workflow die u hier op uw scherm ziet. U kan zich eigenlijk voorstellen dat je op elke status, het rechthoekje zeg maar, of statusovergang, het pijltje, een aantal acties en voorwaarden kan definiëren. Een voorwaarde kan zijn bijvoorbeeld, als er veiligheid is geselecteerd, komt de melding bij de preventiedienst terecht.
Als er bijvoorbeeld een vinkje is aangevinkt of ja is geantwoord, wordt er automatisch een document voor de verzekeringen of voor HR gecreëerd. Dat zou een voorbeeld van een actie kunnen zijn. Dus we zijn even doorgeklikt vanop het dashboard. Andere mogelijkheden, dat zijn hier, je zou zelfs uw klachten of uw meldingen op een kaart van België kunnen weergeven. Met de lijst erlangs. Je zou daar uiteraard ook kunnen op doorfilteren of doorklikken. Kijk wel een beetje op de broeihaarden van COVID-19 als ik het zo bekijk. Dus kaarten, geografisch op basis van geolocatie, maar ook taartdiagrammen zoals gezegd en trendlines. Stel dat u bijvoorbeeld zegt van kijk, ik wil dit een keer verder gaan bekijken, hoeveel ongevallen, incidenten zijn er gebeurd. Dan zou je eigenlijk perfect hier kunnen klikken van kijk, laat mij nu een keer enkel de incidenten van december of bijna incidenten van 2019 laten zien. Van december 2019. Een manier om overzicht en inzicht te krijgen wordt dikwijls gebruikt tijdens bijvoorbeeld kwartaalmeetings over veiligheid of kwaliteit. Een andere manier om overzicht te krijgen is dat je als beheerder of als verantwoordelijke naar de meldingen zelf gaat. Daar gaat u eigenlijk een mooi overzicht geven van alle meldingen die zijn binnengekomen, ongeacht wie door wie of welke afdeling dat ze zijn gemaakt. Je moet natuurlijk wel de rechten hebben om die meldingen te kunnen inzien. Je kan uiteraard ook heel makkelijk weer doorfilteren via verschillende filtermogelijkheden, kolommen bijvoegen, sorteren, dat kan allemaal. Eén specifieke melding wil ik er eens graag uithalen. Dat gaat over een verlies van lading of een palet die is omgevallen bijvoorbeeld. U ziet het hier, de lading van de vrachtwagen is deels omgevallen. En dit incident was dermate ernstig dat men een analyse heeft uitgevoerd. Die analyse vind je terug achter de knop analyse. En je hebt natuurlijk verschillende analyse-methodieken. Mogelijkheid is bijvoorbeeld een oorzakenboom tekenen. Hè. Dus binnen het systeem ga je eigenlijk al makkelijk zo'n oorzakenboom kunnen tekenen, bijvoorbeeld een herstelfactor invoeren. En die verschijnt dan mooi op je scherm. Op die manier ga je eigenlijk je oorzakenboom opbouwen. Een andere mogelijkheid is een tijdlijndiagram. Je ziet hier ook dat het mogelijk is om te gaan klassificeren, basisoorzaken gaan klassificeren. En dan heb je de mogelijkheden met tijdlijndiagrammen, visgraaddiagrammen, afhankelijk van de methodiek die u in de organisatie gebruikt. Het systeem legt ook verbanden tussen verschillende soorten meldingen. In dit geval is er geen gelijkaardige melding binnengekomen. Maar zo ga je eigenlijk ook al meteen inzicht krijgen of meldingen regelmatig terugkomen of niet. Dat zijn een aantal voorbeelden. We zijn nu al vrij diep gegaan in zo'n specifieke melding. Dus allerhande meldingen op het gebied van kwaliteit, risico's, veiligheid kunnen gedaan worden. Bijvoorbeeld ook facilitaire meldingen of IT-helpdesk meldingen. Een andere mogelijkheid, meer op het gebied van kwaliteit, is bijvoorbeeld een non-conformity report opmaken. Gaat je ook weer een invulformulier geven, een meldingsformulier zeg maar. Waarbij dat je hier bijvoorbeeld het product vanuit je ERP-pakket gaat kunnen selecteren. Waarbij dat dan automatisch de productcode, afdeling en lot, eventueel zelfs lotnummer wordt ingevuld. Hier ga je een beschrijving kunnen geven en zo verder. Nogmaals, die formulieren staan niet vast, die zijn flexibel en ga je eigenlijk als organisatie zelf opmaken. Zo, ik hoop dat een heel klein beetje inzicht geeft in hoe de software werkt, hoe eigenlijk de software bij onze klanten wordt ingezet. Ik ga nu nog heel even terug naar de presentatie.
Ja, hier zijn we. Dus zoals daarnet gezien is het ja, uiterst belangrijk, dat hebben we daarnet gezien, hè, om informatie te verzamelen over gebeurtenissen in de organisatie. En als we nu eens kijken naar, specifiek naar, risicomanagement, maar eigenlijk geldt dat ook voor kwaliteitsmanagement, hè, dan komen we eigenlijk op een vrij simpele formule. Risicomanagement is risicoanalyse plus risicobeheersing maal risicobewustzijn, zou je kunnen zeggen. En we weten waarschijnlijk nog van de lagere school dat eigenlijk de factor die na het maalteken staat, dat die een hele grote invloed heeft op het resultaat. Dus dat risicobewustzijn is ontzettend belangrijk. En om werknemers meer risicobewust, kwaliteitsbewust te maken, moet het in eerste instantie mogelijk zijn om heel snel, makkelijk en laagdrempelig zo'n melding te kunnen inleggen. En ik hoop met die voorbeeldjes van daarnet, met de appjes en zo, dat ik heb kunnen aantonen dat het inderdaad makkelijk en snel gaat. Hè. En naast risicobewustzijn creëert je, of kun je bij een werknemer ook betrokkenheid creëren, omdat je bijvoorbeeld automatisch feedback kunt geven op basis van een melding. Bijvoorbeeld bij het afsluiten of het afhandelen van een melding kan die werknemer automatisch een e-mail krijgen met daarin een korte melding of een samenvatting wat er met zijn melding is gebeurd. Dat geeft die werknemer een goed gevoel, die denkt van oh, er gebeurt iets met mijn melding en gaat ervoor zorgen ja, dat die betrokkenheid en dat bewustzijn nog gaat verhogen. En de vraag is natuurlijk ook van, hoe introduceer je zo'n meldcultuur? Hoe introduceer je überhaupt een nieuwe cultuur? Want we weten dat verandering, change, wel eens botst op weerstand. Wel, of we nu willen of niet, maar we zijn en blijven kuddedieren. En wetenschappers gebruiken wel eens de term behavioral contagion, of vertaald gedragscontaminatie, of sociale besmetting zou je kunnen zeggen. Al heeft besmetting alweer een negatieve context. En dat staat eigenlijk voor die behavioral contagious, voor de onbewuste neiging om het gedrag van anderen over te nemen of te gaan nabootsen of te gaan naapen, zeg men wel eens. Hè. En je moet er maar eens op letten, als je iemand opbelt en die spreekt heel snel en luid en gejaagd, ga je zelf ook onbewust eigenlijk je stem timeren wat aanpassen. Dus die behavioral contagion is een fenomeen wat zich afspeelt in ons onderbewustzijn. En in elk bedrijf heb je een aantal ambassadeurs. Dat zijn werknemers die het voortouw nemen, die heel veel invloed uitoefenen op andere werknemers, bewust of onbewust. En het is dus van belang om klein te beginnen en die groep van werknemers, van ambassadeurs zeg maar, om die eigenlijk mee te hebben in het verhaal. En zij zullen ervoor zorgen dat zo'n meldcultuur, een nieuwe cultuur, bij wijze van spreken, automatisch verspreid wordt. En wij zijn er heilig van overtuigd dat software daarbij kan helpen. Hè. En als de software dan ook nog eens heel laagdrempelig is, makkelijk in gebruik, intuïtief is, dan gaat die acceptatiefactor veel hoger zijn en ga je er waarschijnlijk een organisatie als organisatie in slagen om werknemers veel sneller mee te krijgen in dat verhaal. Op mijn klok is het intussen stipt 12 uur. De maatjes beginnen te knokken. Dus zojuist, even samengevat, heb ik eigenlijk één specifiek onderdeel van onze software laten zien, namelijk het doen van meldingen en hoe je dat eigenlijk verder opvolgt. En hoe dat zijn plaats heeft in een goede risicowerkers- en kwaliteitscultuur. Het is maar één aspect en we zijn natuurlijk altijd graag bereid om ook nog andere vragen te beantwoorden of meer uitleg te geven over de rest van onze software. Hè. Mijn contactgegevens en mijn moeilijke naam vindt u hier terug op uw scherm. Ik wens jullie heel graag te bedanken, heel hartelijk te bedanken voor jullie tijd en interesse op deze mooie zomerdag. Ik wens jullie een prettige zomer. En een veilige werkomgeving, kwalitatieve producten en diensten.
Tot genoegen.